In de serie Taboeit Niet trek ik door heel Vlaanderen op zoek naar mensen die willen praten over bepaalde maatschappelijke gevoelige onderwerpen. Met als doel het taboe te doorbreken. Voor de eerste aflevering van Taboeit Niet reis ik naar de provincie Antwerpen. Hier heb ik vandaag een interview met Mel, ook wel beter gekend als Mel Mel Malicious. Hallo, hoi Mel. Wat ik me afvroeg, heb je wel eens gehad dat een klant verliefd is geworden en hoe gingen jullie daar dan mee om? Liefst. Dag Lore, heb je je ooit ongemakkelijk gevoeld bij iemand, bijvoorbeeld iemand die je dwong voor iets te doen terwijl je dat niet wou? Alles goed? Yes, met u? Ja, tabakken. Mel is een beroepsescorte en besloot sinds kort om hier openlijk over te spreken op TikTok. Jongeren kunnen haar vragen stellen en zij beantwoordt deze op een respectvolle en lieve manier. Haar TikTok-profiel kent groot succes en wij gaan vandaag op zoek naar het gezicht achter dat succes. Dus Mel, ik ben naar hier gekomen omdat ik u gewoon super interessant vind. Ik was op een dag aan het scrollen op TikTok. Je zou altijd vragen aan het beantwoorden. Ja, klopt. Met eigenlijk iets anders doe je niet op TikTok. Het is niet dat je daar nu helemaal expliciet of zo Nee, klopt. Het is echt puur jongeren vooral, denk ik. Hun vragen beantwoorden, wat echt super interessant is, omdat het is toch wel een taboe. Daarmee dat we ook eigenlijk dit doen om taboe te doorbreken. Mm-hmm. En ik kwam je tegen en ik zeg van, amai, daar wil ik iets mee doen. Ja. Gewoon omdat de manier hoe dat jij het allemaal uit, zou ik maar zeggen, is heel volwassen. En heel veel mensen denken dat dat allemaal niet volwassen is, of dat allemaal onder één bepaald ding valt, zal ik maar zeggen. Ja, klopt. En dat is helemaal niet zo. Hoe bent je er eigenlijk mee begonnen? Waar is het gestart? Goh, ik heb deze job voor de eerste keer gedaan toen ik 23 was. Maar toen was dat niet met de juiste reden. Toen ben ik dat vooral gaan doen voor financiële reden. Ja. Maar dat is echt geen aanrader. Omdat ik daar toen ergens misschien ook nog niet klaar voor was. En dan ben ik daar eigenlijk mee gestopt. Maar ik heb altijd wel een beetje dat overseksuele in mij gehad. Dus dan had ik weer nog eens een vriendje. En dan nu met de corona eigenlijk. Ik weet, voor veel mensen is dat niet goed geweest die periode, maar voor mij heeft dat ergens wel tijd gegeven om na te denken wat ik met mijn leven wil doen. En dan ben ik eigenlijk op mijn 26 in een privéhuis terug begonnen. Nu, privéhuis op zich, ik zeg niet dat dat slecht was, maar dat was ook niet helemaal mijn ding eigenlijk. Omdat dat echt bijna aan de lopende band was. Wat houdt dat juist in? Is dat je daar een hele dag aanwezig moet zijn? Ja, klopt. Okay. Dus dat is eigenlijk een huis met verschillende kamers. En daar is zo een madame eigenlijk, een verantwoordelijke. En die, daar gaan dan meisjes voor werken. Dus dan hebben verschillende dames in dat huis. De klant komt binnen, elke dame gaat zich naar je voorstellen en de klant kiest dan een dame uit. Maar de jaloezie zo onder de vrouwen, ik kan u wel vertellen dat niet... dat was het echt niet. En gebeurt dat dan ook vaak dat je zo bijvoorbeeld 3-4 dagen daar zit en dat je gewoon niks aan werk krijgt? Ik heb dat zelf nog niet voor gehad. Okay. Ik had daar wel redelijk goed te doen. Nu, er zijn natuurlijk wel dames inderdaad dat wel voor hebben gehad. En dat is niet fijn, want als je dan zelf een keer of 2-3 gekozen wordt en iemand is nog niet gekozen geweest, dan heerst daar echt wel die onderliggende jaloezie, weet je niet? Dat is echt... Dus ja, dat was het dan van mij toch niet. Ben ik daarmee gestopt. En dan ben ik terug voor een escortbureau gaan werken. Ja. Maar ik was ook met mijn eigen website bezig. En omdat ik toch wel zoiets van, kijk, ik wil mijn stem hierin laten horen. En laten zien dat wij als sekswerkers ook maar gewoon mensen zijn. Ja. Plus de opbouw van mijn website. En dan ben ik met die vragen begonnen op TikTok. Dus nu ben ik ook ondertussen zelfstandige. Ik heb ervoor al wel eens, voor mijn 23, al wel eens zo webcamseks gedaan. Ja. Dat wel, maar daar voelde ik me eigenlijk dan precies zo toch niet helemaal in thuis. Omdat ik meer ben van het persoonlijk contact maken met de klanten. Ja, dat snap ik. Nu de eerste keer met een klant. Hoe was dat? Want dat zal voor jezelf ook heel spannend geweest zijn waarschijnlijk. Mijn eerste klant was een oudere man. Grappig dat hij misschien een jaar of 60 was geweest. Maar ik kwam daar dan... Dat is toch wel direct... Uitzonderlijk toch? Ik kwam daar dan aan en ik weet nog hoe. Ik had toen een aliasnaam eigenlijk. Ik denk dat de eerste keer Natasha was of zo, ik weet het niet meer. En ik weet nog goed dat ik zo zenuwachtig was dat ik daar binnenkwam en zo... Hey, ik ben Mel, zo, ken je het? Dus dat was wel grappig op zich. Maar die mens was super lief en die vertelde over zijn vrouw dat hij bij de bevalling was opengescheurd geweest en die kon geen seksueel contact meer hebben. En dat hij dan onderling overeen naar gekomen
gekomen dat hij af en toe naar een escort mocht gaan. En dat is wel mooi, vind ik. Dat raakte mij zo hard. En ik had zoiets van, wel, ik ben blij dat ik dat voor die mensen nu mag doen. Hè. Zo weet je niet. En dat is mij eigenlijk ook altijd bijgebleven. En dat is ook mijn grootste passie eigenlijk. Een ik beetje kan mij ook beroep. Wel inbeelden dat dat een heel verzadigd gevoel geeft voor jezelf. Dat je dat ook niet alleen maar bezie als, oh, six, six, six. Nee, ja. Maar echt van, ik help daar ook iemand ja, mee. Ja, klopt, klopt. Want er zijn ook mensen, invalide personen bijvoorbeeld, ja. Die dat ook heel moeilijk aan hun ja. beurt geraken, zal ik maar zeggen. En dat die ook wel die optie hebben. En jij kunt die er echt bij helpen. Ja. En dat vind ik heel mooi aan je job gewoon. Ja, hè, ja ik ook. Dat is ook een van de grootste redenen waarom ik dat echt super graag doe. Ja. Nu, over leeftijd, dat vind ik wel interessant. Wat is zo de oudste leeftijd dat je hebt gehad? Of de jongste bijvoorbeeld? Ik denk de jongste, dat meestal zo rond de 22 jaar of zo ligt. Nooit zo 18, 19, dat mag in principe vanaf 18. Het mag, maar ik raad dat niet aan. Ik heb nu zelfs, even geleden, twee keer zelfs, gasten van 18 die vragen om hun eerste keer met mij te doen. Maar ik doe dat niet. Want ik zeg ook tegen hen van, kijk, jij bent nog maar 18 jaar. Ja, ja. Bij iedereen gebeurt dat op een ander moment dat je iemand gaat tegenkomen. Ik zeg, misschien zet je wel aan het bewaren voor iemand speciaal. Ik zeg, stel, ik zeg nu, oké, dat is goed, je betaalt ervoor, we doen dat. Ik zou mij heel schuldig voelen, moest je daar achteraf dan spijt van krijgen. Ik denk dat die spijt er ook wel zal zijn denk na zoveel jaar. Daarom... Ik denk, de eerste keer is toch altijd iets waar ja. speciaal moet zijn. Klopt. Ik doe dat ook absoluut niet. Dus de meeste, dat begint pas vanaf 22, 23 jaar, maar dat is ook uitzonderlijk. De meeste zijn toch echt wel, allee, al wel boven de 25. Ja. Veel jonge gasten eigenlijk. Waarom? Omdat die dat gewoon gemakkelijker vinden. Dat je op café en je gaat, allee, een one-night stand, zou ik maar zeggen. Ja, ja. Dan is het altijd zo wel wat zeven aan de dienst. Van, hey, die laat niks meer weten, vindt die mij wel leuk. Ja, en, emoties komen daarbij, hè? Dus bij mij betalen die gewoon. Het is een leuk uurtje of twee uurtjes. En daarna gaan die naar huis en die horen mij niet meer. Die beginnen last van mij. Dus dat is eigenlijk zijn er wel klanten die dat emotioneel gebonden geraken aan u? Ja, dat gebeurt. Dat ze verliefd worden. Maar ik vind dat best een vervelend gegeven. Want ik was, allee, dan boeken die ook meer. Ja. En op zich, je kunt wel denken van, oké, dat is goed voor het financiële. Maar ik voel me daar dan niet goed bij. Ik wil graag mijn geld verdienen, maar op een correcte en een eerlijke manier. Tuurlijk. Niet wetende van, oké, ik ben hier verliefde mensen aan het uitbuiten eigenlijk. Dus meestal als dat erover gaat, zet ik dat stop. Dan zeg ik van, jij mocht mij niet meer boeken. Bel volgende maand misschien nog eens een keer, maar nu even niet meer. Dat begrijp ik, ja. Ja, hallo, met Mel. Ja, dat kan zeker. En voor wanneer? Voor vandaag nog? Oké, dat is goed. En om hoe laat? Ik vind het belangrijk dat ik eerst de klant kan horen. Omdat ik heel erg mijn gevoel volg naar wie dat daar aan de telefoon juist hangt. En als ik zoiets heb van, dat is een beetje shady of zo, dan ga ik dat ook niet meer afspreken. Ja, dat snap ik. Want ja, het is ook wel allee, je krijgt toch een redelijk onveilig gevoel bij je job. Snap je? Als in, je weet nooit met wie dat je in contact komt, wat het de bedoeling is van die persoon. Zijn er manieren om dat toch een beetje te weten te komen van... Is deze juiste persoon om mij af te spreken? Ja, we hebben als sekswerk een fake check. Dus dat is eigenlijk een platform waar wij de nummers opchecken, gsm-nummers. Ja. Dus daarom, als ze mij bellen met onbekend, dan zeg ik van terug te bellen met hun gsm-nummer, omdat ik die gsm-nummer ergens kan ingeven. En daar komt er dan bij sommigen een waslijst van dingen dat die verkeerd hebben gedaan. En dan blokkeer ik ook gewoon instant die nummer, ga ik daar ook niet mee afspreken. Dus, maar ik voel dat ik daar heel hard mijn gevoel in. Want ik heb ook al wel eens gehad dat ze erop stonden en dat mijn gevoel zei van ja, maar allee, volgens mij is dat niet correct. Dat ik daar dan toch mee heb afgesproken dat dan eigenlijk heel goed meeviel, dat hij eigenlijk niks verkeerd had gedaan. Maar dat bijvoorbeeld een jongen was met beperking of zo. Zo snap je? Ja, die dat dan misschien miscommunicatie heeft gehad. En dan zuiver ik ook wel die naam. Dat doe ik dan ook wel. Op die site zelf kun jij ook zeggen van... Dat ja, het was oké. Ik ben daar geweest, maar het was oké. Voilà. Dus dat is wel hetgeen dat ik doe. Nu, hetgeen dat ik nog doe, dat is met een chauffeur werken. Ik ga nooit alleen. Ja. Dat is nooit doe ik dat. Waarom? Inderdaad, je weet nooit wie dat je voor gaat krijgen. Ja. En met een chauffeur, die houdt alles in door. Als ik 10 minuten later buiten kom, dan zal die een actie ondernemen. Is dat ook altijd dezelfde persoon? Ja, ja. Dat ik heb een vaste chauffeur. Wauw, dat is wel redelijk werk voor hem ook. Allee, ja, maar die doet dat graag. Hè. Ik ben alle dagen beschikbaar, behalve donderdag. Van 1 uur in de namiddag kan ik vertrekken tot middernacht. Maar die mensen doet dat graag. Die heeft dat daarvoor nog gedaan. En dat is echt iemand dat ik wel kan vertrouwen. Dus dat is wel leuk. Het is wel fijn, ook voor jezelf, als je ergens binnen zit, weten van oké, als er iets misloopt, het gaat maar een paar minuten duren en er is hulp uiteindelijk. Voilà. Nu, qua veiligheid en zo, als je met een klant bezig bent, wordt er altijd een condoom gebruikt op? Ja, zonder hoes niet in de poes. Ja, dat is een hele bekende zin. Belangrijk. Ja, ja, dat is... En het grappige is, een klant heeft dat ooit tegen mij gezegd en sindsdien gebruik je dat altijd. Dat is geweldig. Ja, ik vind dat ook... En als klanten mij dat vragen ook, dan zeg ik dat ook van zonder hoes niet in de poes. Plus ook, mijn veiligheid is niet te koop. Ja. Heel simpel. Sommigen stellen dan voor van extra te betalen en zo. Ja, ik moet daar niks van weten.
als mensen al vragen aan mij aan de telefoon, daar spreek ik al niet meer mee af. Ja, dat doe ik al niet meer, want waar heeft hij gezeten? Snap je? Ja, inderdaad. Ik doe dat niet, dat is bescherming van mijn lichaam. Ik moet gezond blijven, ik moet mijn foefje beschermen gewoon. En ik vind dat ook niet oké als mensen dat gewoon liggen vragen aan mij. Ik ben daar heel duidelijk en ik zal ook nooit intiem gaan zonder condoom. Ja, nee, zeker niet. Dat is voor je eigen veiligheid, inderdaad. Ja. Nu, als je veel interactie hebt, dan, ik kijk naar mezelf. Hè. Als ik bijvoorbeeld een weekend altijd seks heb met iemand, dan kan dat wel eens zeer beginnen doen. Mm-hmm. Wat doe jij als verzorging om dat toch ik hou dat gewoon gezond te houden eigenlijk? Ik hou dat gewoon goed vochtig. Dat is echt de key, vochtig houden. Ja. En met welke producten wordt dat dan? Ik gebruik kokosolie, dus dat kun je gewoon in de Carrefour halen. Dat heb ik thuis staan, maar ik gebruik het daar niet voor. Ja, maar dat is keigoed. Ik wist niet dat dat inwendig mocht. Ja, ik gebruik dat al super lang. Dat is echt, onder de sekswerkers is dat echt heel populair. Je steekt even in de micro, dat wordt zo wat lopend. Dat is super leuk voor als massageolie te gebruiken. Ja, ja. Het is eetbaar, dus als je die nog in je mond steekt, is het, Oké. Als je langdurig seks hebt, riekt het niet naar seks, maar naar kokosolie. Dat is keileuk. Alle voordelen is het. En dat plakt ook niet. Dat is niet dat dat zo... Heel lopend, ja. Ja, dus dat is niet dat dat zo gelijk glijmiddel begint te schuren en te doen op den duur. Ja, dat droogt ook niet snel op, hè? Nee, klopt. Dus dat blijft wel even vettig en dat is aangenaam. En dat zorgt er eigenlijk voor dat bij mij eigenlijk weinig pijn doet. Nu, als het pijn doet, zijn ze gewoon niet verkeerd aan het doen. Ja, ja, ja. Dat is geen discussie mogelijk. Dan doen ze gewoon iets dat niet moet. Ja. Nu... een hele interessante vraag, met hopelijk een interessant antwoord. Geniet je nog van privéseks of heb je zelfs nog privéseks? Goeie vraag. Ja, ik ben nu echt jarenlang nu fulltime bezig, als escort ongeveer, ja. En ik heb in dat jarenlang tijd misschien 3 keer seks privé gehad. Nu wel altijd met mensen die wisten wat ik deed, mm-hmm. omdat ik dat super belangrijk vind. Want vanzelf komen daar dan toch gevoelens van en als je dat dan zo nog achteraf moet gaan vertellen, begint er maar aan. Dus ik vertelde dat dan altijd wel. Oké, ik heb er dan nog seks mee gehad. Nu, ik kan daar wel nog altijd van genieten, tuurlijk wel. Ja. Maar ik denk dat ik privé misschien wel iets rapper zou zeggen van kijk, deze vind ik wel leuk en deze vind ik niet leuk. Tuurlijk, ja, ja. Terwijl ik dat misschien op het werk misschien wat minder rap zou doen. Omdat ik die mensen tevreden wil hebben, omdat ik die een goed gevoel wil geven. En niet iedereen kan dat verdragen om kritiek te krijgen, zou ik maar zeggen. Dus ik pas daar heel goed mee op. Dus dat wel. Maar ik kan daar zeker nog van genieten, maar het gebeurt gewoon weinig. En zit er dan nog emotie en liefde mee tijdens die privéseks? Of is dat echt gewoon ook maar gewoon seks voor seks te hebben? Nee, dat waren echt wel gasten die ik echt wel oprecht leuk vond. Op een was ik wel een tijdje verliefd zelfs. Maar dat is dan uiteindelijk niks geworden, dus ik heb een serieus blauwtje gelopen. Dat gebeurt iedereen wel eens. Ja, dat heb ik dus op mijn werk niet voor en dat vind ik wel fijn. Het grote verschil is ook, als ik bij een klant ben geweest, ik krijg nadien altijd zo nog een sms'je bedankt, het was fijn. Ah, ja. Kijk naar een one night stand of dat ik met privé iemand in bed gelegen heb ik nog nooit een bedankt gekregen. Die hoorden niet meer. Nee, voilà, inderdaad. Tot nog eens, wanneer je nog eens zin hebt, staat het wel open om een relatie aan te gaan? Of heb je zoiets van, ik wil even gewoon mijn werk doen en groeien en zien? Voilà, dus ik heb mezelf nu op prioriteit nummer 1 gezet, omdat ik al zoveel relaties gehad heb en omdat ik gevoeld heb van, oké, kijk, ik miste toch altijd iets. Dus nu doe ik deze werk. Maar ik ben echt heel hard aan het werken nu aan mijn groei daarin, inderdaad. Ik zou graag die naamsbekendheid een beetje krijgen van die Amelicious, omdat ik over een paar jaar zelf een bureau wil opstarten. Ja. Om dan eigenlijk dames die kiezen om in deze job te dat is dan een privéhuis, zoals waar jij bent geweest? Nee, echt een escortbureau. Ah, ja, okay. Dat ik zelf chauffeurs regel en dat ik zelf de afspraken regel voor de dames. Maar niet om aan te zetten tot, maar wel om dames die kiezen om in de prostitutie te gaan, juist te begeleiden, omdat daar toch nog heel veel uitbuiting in gebeurt. Heel veel mesjes die niet aan de juiste tarieven werken, die druk voor intiem zonder condoom toelaten, dat is echt niet oké. Nee. En dat wil ik ik wil die vrouwen sterk maken eigenlijk, een beetje zo van, kom op voor je eigen lichaam, ook al zit in deze beroep. En dat is iets dat ik wel wil meegeven. Dus ik ben daar nu zo hard mee bezig, dat op deze moment dat ik geen tijd heb om iemand eigenlijk privé te leren kennen. Plus, ik heb daar ook niet echt de behoefte aan. Nu, als je dat ook niet hebt, de behoefte, denk ik ook van, je moet dat niet doen. Nee. Je hebt de ervaring ook al gehad in de relaties, veronderstel ik. Mm-hmm. En je zult de voor- en de nadelen wel hebben gezien. En soms is er zoiets van, nu even niet. Klopt. Ik denk wel, als de ware komt en je gaat het voelen, dan zal het er ook wel zijn. Ik denk niet dat je het ook echt gaat tegenhouden, denk ik. Of bij niemand is dat volgens mij.
Ik heb seksueel misbruik gekend in mijn jeugd. Daarvan komt eigenlijk die overseksualiteit een beetje. Ik heb zo 5-6 jaar therapie gevolgd om traumaverwerking eigenlijk echt te doen en om mezelf zeker te werken, dat vooral ook. Dan, ja... Ik heb dat ondertussen wel een plaats kunnen geven, maar ik, ja, en ik heb die misschien wel kunnen vergeven. Wat dat misschien ook raar klinkt, maar dat is wel... Ik denk dat je dat altijd ergens wel gaat doen op een bepaald moment. Je moet, hè. Je moet... Om zelf vooruit te gaan. Ja, klopt. Dat is heel belangrijk. Dat is een must inderdaad in de verwerking. Maar vergeten doe ik niet. Dus ik... mijn moeder bijvoorbeeld ook, die heeft altijd ook gedaan dat ze van niks niet wist, terwijl ze wist het wel. Ja. En dat heeft het denk ik nog moeilijker gemaakt om haar te vergeven. Terwijl mijn vader dan bijvoorbeeld, die erkent ook gewoon hetgeen dat er gebeurd is. Dus die gaat dat voor de rest ook niet liggen ontkennen en zo. Wat maakt dat ik hem wel heb kunnen vergeven? Ja. Dus, maar bij mijn moeder ligt dat toch nog iets moeilijker. Iedereen wist het dan. Als ik 22 was, hebben ze altijd gezegd dat ik zot was. Dat ik dingen verzon. Ja. En op mijn 22 kwam ik erachter dat het gewoon rechtstreeks op papier staat, officieel, dat dat gebeurd is. Nu, dan lees ik daar ook in van, ja, kijk, de familie wist het, de leerkrachten wisten het. Iedereen wist het eigenlijk. Dus dat gaf van mij zoiets van, kijk, mensen die dingen in de doofpot steken. En waar heb ik dat als kind aan verdiend, dat niemand mij geholpen heeft? Ja. Sorry, maar... Waarom zou ik zo'n mensen in mijn leven moeten hebben? Dat hoeft voor mij niet. Ja, soms kun je niet vatten hoe dat mensen redeneren. Hè. Dat is... Mm-hmm. Ja. Ik kan niet begrijpen als moeder zijnde dat je met je kind kunt laten gebeuren. Dat begrijp ik niet. En ik ga dat nooit niet begrijpen. Ik vind dat een heel absurd gegeven. Ja. Maar ik denk wel voor jezelf de beste keuze om daar dan ook wel de volledige afstand van te nemen. Voor mij is dat het beste inderdaad geweest. Ik zeg het, die mensen hebben me geen meerwaarde in mijn leven kunnen bieden. Die zijn dan ook niet echt voor mij geweest. En het interesseerde hen eigenlijk ook niet. En als ze hun wel interesseerden, was het niet op de juiste manier. Dus voor mij is dat op deze moment beter. Heb je wel vrienden die daar heel close met je zijn? Waar je toch een beetje een familiaal gevoel bij krijgt? Ja, voor mij zijn vrienden heel belangrijk. Nu, ik heb het lang moeilijk gehad met het vinden van de juiste vrienden wel. Omdat ik, weet je, als je geen zelfrespect hebt en je ziet wij je niet graag... Hoe kun je dan verwachten dat je mensen gaat aantrekken die je graag gaan zien en respect hebben voor u? Dus vroeger trok ik wel de verkeerde mensen inderdaad aan. Maar ik zeg het, na zo lang therapie heb ik daar echt aan gewerkt. En ik vind nu ook van mezelf dat ik wel het verdien om met respect behandeld te worden. Zeker. Dus ik heb nu, sinds ik verhuisd ben naar hier, echt wel goede vrienden gevonden. Die mij steunen door dik en dun. Die weten hoe aan een heksenketel dat mijn leven op deze moment is. En die staan toch nog altijd aan mijn zij. En die gaan dan niet uit de weg om mij daarin te helpen zelfs. Dus dat is ongelooflijk. Ik kan u wel vertellen, als ik bijvoorbeeld naar Modern Family aan het zien ben, ik weet niet wat je dat kent. Ja, niet echt gevolgd. Dat is zo'n comedie, maar dat is zo'n beetje Modern Family, familiale dingen. En op het eind van dat programma is er altijd zo'n beetje een familiaal moment. Zo van, weet je niet, uiteindelijk helpt iedereen elkaar en zo. En dan heb ik altijd tranen in mijn ogen, altijd. En dat zijn dingen, dat weet niet iedereen van mij, maar... Dat dat is een gemis. Van onvoorwaardelijke liefde, dat vooral. Exact. Kan ik ook vragen of dat eenmalig is gebeurd of of dat een langere periode was? Dat is jaren geduurd. Ja. Jaren? Ja. Ja. Ik snap dat echt niet. Dat is het ding, hè. Veel vrouwen die kiezen om als sekswerker te werken, hebben zo'n dingen meegemaakt. Waarom? Als jij als kind wordt opgevoed met het feit van, jij bent alleen maar goed genoeg op momenten dat je seksuele handelingen doet. En je gaat zo als jong meisje in de wereld met die gedachtegang, en als jong meisje, je bent super onzeker omdat je zo bent gemaakt door je ouders. Dan gaat je op zoek naar, ik ben goed genoeg, ik ben geliefd. En door wat kreeg ik dat? Door even die seksuele handelingen te doen, zo, snap je? Maar toen was dat niet op een gezonde manier. Ik was dan thuis weg als ik 16 was en ik had vooral onderdak nodig op die moment. Dus ik gaf dan seks in ruil voor die liefde en genegenheid en onderdak, zo weet je niet. En zo is het eigenlijk een beetje begonnen. Maar je hebt ook een andere keuze op die moment. Voilà, ik heb me eigenlijk dat heel lang kwalijk genomen. En als mensen mij vroeger een hoer noemden, raakte mij dat ook. Mm-hmm. Maar nu, nee, ik ben geen hoer, ik ben een overlever. Dat was hetgeen dat ik moest doen. Om de volgende dag terug verder te kunnen. En tot op de dag waar ik vandaag sta, ben ik eigenlijk heel trots op mezelf dat ik dat zo gedaan heb. Want dat was mijn manier die ik gevonden had en had aangeleerd gekregen van thuis uit om verder te komen. Ik vind dat je er heel sterk bent uitgekomen, echt waar. Ja, ik zelf ook. Ik denk dat heel veel mensen en heel veel jongeren gaan opkijken naar u. Of al opkijken naar u. Ik denk dat je dat kunt zien aan uw succes dat komende is. Hoe ga je daar juist mee om? Ik vond het super spannend. Ik zeg het, ik had de 22e vorige maand, aan maart, 22 maart, de eerste video gepost. Met daarin gewoon één vraag te beantwoorden. Omdat mijn grootste doel was eigenlijk om mensen te laten kennismaken met iemand dat escortwerk deed. Maar
allee, iemand, allee, ik dan bijvoorbeeld, maar ik word normaal meestal wel bekeken als een gewoon normaal iemand. Dus ik had zoiets van, ja, kijk, dat is wel hetgeen dat ik wil doen, daar die stemming geven, dat wij als sekswerker ook maar gewoon mensen zijn met de nodige rugzak of met de nodige dingen die we hebben meegemaakt. En dat was eigenlijk het ding waarom dat ik daarmee begonnen ben. Dus die video is dan gepost geweest, toen had ik 2000 volgers en ik denk een week later stonden we op 30.000 volgers. Maar ik kan u wel vertellen dat ik mij nog nooit zo goed heb gevoeld over hoeveel mensen dat mij accepteren, mm-hmm. gewoon voor wie ik ben. Dat is ongelooflijk en ik krijg zoveel liefde en zoveel warmte van de mensen die mij volgen. Dat is echt, daar ben ik enorm dankbaar voor. Dat viel mij ook op. Er is heel veel liefde op je kanaal. Terwijl je eigenlijk, een taboe dat er dan is of er rond zit, zou je denken van dat dat vol staat met negatieve reacties. En dat is eigenlijk helemaal niet. Sommige enkele, maar ik blokkeer dat dan ook direct. Ja, maar het zijn er niet heel veel. Nee, het valt echt heel goed mee. En dat had ik niet verwacht eigenlijk. Eigenlijk zie jij de definitie van de doorbreking van die taboe. Hè? Ja. Ik denk dat je er heel veel aan gaat doen aan dat onderwerp, dat gegeven. Denk ik dat je in Vlaanderen met u uitkomen op dit moment, mm-hmm. dat je daar heel veel aan gaat kunnen veranderen. Ik hoop dat ergens, ja. Helemaal opnieuw kunnen doen. En je zou niet hebben meegemaakt wat je als kind spijtig genoeg hebt meegemaakt. Zou je dan andere keuzes hebben gemaakt op carrièrevlak? Of zou je zeggen, ik zou dit nog altijd doen? Goh, ik denk als ik een goede jeugd had gehad, dan denk ik dat ik had gaan verder studeren. Gelijk dat de meesten doen. Welk was uw droom als kind, om als kind te worden? Zeg nou niet escort, want dat ga ik jij verkeerd doen. Nee. Ja, ik was 7 en ik wou escort worden. Ja, nee. Ik wou ook vroeger kledingontwerp doen, maar als ik dan vroeg thuis ben vertrokken, heb ik er altijd aan gedacht om te gaan verder studeren ook. Ik heb zo heel even rechtspraktijk avondschool gedaan. Dat is niet dat ik daar slecht in was of zo, ik heb zo een paar certificaten gehaald, maar dat was dan toch zo niet helemaal mijn ding. De psychologie van een mens interesseert me enorm hard. Mij ook, ja. Waarom mensen dingen doen, wat zit daarachter? Ja, redenaties, hoe mensen brein werken, vind ik ook super interessant. Dus ik denk als ik een goede jeugd had gehad, met de gedachtegang die ik nu heb, dan denk ik dat ik psychologie of zo had gaan studeren, absoluut. Ja. Nu, je trekt nu met je succes verschillende leeftijden aan, maar toch even een belangrijke voor de jongeren misschien. Is er zoiets wat je aan de jongeren wilt meegeven over je beroep, over de taboe dat er rond zit, of het een of het ander? Ja. Sowieso als eerste, dat wij als sekswerker ook maar gewoon mensen zijn. Dat is een superbelangrijke, vind ik, om mee te geven. En ook, stap niet zomaar in de prostitutie. Ik wil zeker niet overkomen als iemand dat zegt van oké, ja, kijk, iedereen moet dat maar gaan doen, want dat is niet. Niet iedereen is ervoor gemaakt. Financiële redenen mag ook geen reden zijn om in de prostitutie te stappen. Dat vind ik ook een superbelangrijke om mee te geven. En vooral aan iedereen algemeen, laat niet over grenzen gaan. Luister naar je eigen gevoel, wat jij prettig vindt, wat jij niet prettig vindt. Spreek dat uit. Nee is nee. Superbelangrijk. Ja, gewoon respect voor je eigen lichaam, maar dat is heel belangrijk. Ja. Dan wil ik je bedanken voor deze leuke gesprek. Jij ook, merci. Ja, dat is heel graag gedaan. En ik zou zeggen, nog heel veel succes. Dank je. Ook voor de mensen die dat interessant vinden. Je kunt alles terugvinden in de beschrijving of aan haar kanalen en zo. Ga ze zeker volgen, want je leert er gewoon heel veel uit. Je moet niet denken dat je daar ineens all the way only fans gaat zien op TikTok of zo. Dat gebeurt niet. Nee. Het is heel educatief. Dus thanks bij deze. Dat is graag gedaan. Merci, jij ook.